De Bongert bezoekt politieke partijen. Nieuw muziekevenement Venray. Het is vandaag 10 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. In Schouwburg Venray vond zaterdag de Internationale Vrouwendag plaats. Het evenement, dat werd georganiseerd door EVA Moedercentrum, stond volledig in het teken van de vrouw. Met het oog op de aanstaande gemeenteraadsverkiezingen had Internationale Vrouwendag ook nog eens een politiek tintje. De vrouwelijke leden van verschillende politieke partijen die meedoen aan de gemeenteraadsverkiezingen namen deel aan het debat. Daarnaast stonden ze de bezoekers te woord over vrouwgerelateerde onderwerpen. Internationale Vrouwendag staat elk jaar op 8 maart in het teken van strijdbaarheid en het gevoel van solidariteit van vrouwen overal ter wereld. Meestal aan de hand van een specifiek thema. Doel van de Internationale Vrouwendag is aandacht te vragen voor thema's zoals economische zelfstandigheid, seksueel geweld, zorg en arbeid, discriminatie en racisme. Groep 8 van basisschool De Bongert besteedt aandacht aan de verkiezingen. Vandaag gingen de leerlingen het centrum in om te praten met de lokale politieke partijen. Woensdag 19 maart is het zover. De gemeenteraadsverkiezingen staan dan op het programma. Alhoewel de kinderen van basisschool De Bongert natuurlijk iets te jong zijn om te stemmen, vindt de school het toch belangrijk om de leerlingen kennis te laten maken met de lokale politiek. En dat kan natuurlijk het beste door de partijen zelf op te zoeken. We zijn in de klas bezig over de verkiezingen, maar wat ze hier kunnen vragen en wat ze hier horen, dat blijft allemaal veel beter hangen als wat ik ze in de klas vertel, vandaar. En wat voor dingen vragen de leerlingen allemaal? Ja, dat is heel gevarieerd. Ook wel over de landelijke politiek en dingen die ze gewoon om zich heen zien. Van wat vind je ervan dat iemand van 14 rookt? Tot ook wel echt naar Venray toe van ja, wat kunnen jullie voor onze wijk betekenen? We wonen in Venray Zuid en wat hebben jullie voor plannen voor onze wijk? De partijen stonden verdeeld over het centrum. De kinderen bezochten de campagnehuizen, maar ook de standjes buiten. En zij luisterden aandachtig naar de partijleden. Ja, waarom doen jullie dat niet verbieden tot 18 jaar of zo? We zitten hier voor de politiek zoals die bedreven wordt in Venray. En wat je nu zegt is iets wat landelijk is. Duidelijk is dat de landelijke politiek, en dus ook D66, er tegenstander van is dat er op jonge leeftijd al gerookt wordt. Ik vind het wel heel erg interessant en ook wel leerzaam. Heb jij zelf ook vragen gesteld? Ja, over wat hun doen bij onderwijs. Dat heb ik gevraagd. En wat kreeg je voor antwoord hier? Hun eigenlijk doen hier eigenlijk niks aan onderwijs. Ik vind het wel heel leuk, want je ziet ook echt dat er best veel partijen staan. En gewoon veel vragen stellen. Je leert ook best veel van. Heb je ook vragen gesteld? Ja. Wat voor vragen? Waar voeren jullie allemaal campagne en hoe doen jullie dat? Ja. Vind je het interessant wat je dan hoort? Ja, dat is wel interessant wat je hoort. Wat vind jij van politiek? Is dat iets wat jou misschien ook wel leuk lijkt voor later? Ik zelf van niet. Ik vind dat ja, niks voor mij. Ja, het trekt mij niet zo heel veel aan. Nee. Waarom niet? Ja, het trekt me allemaal niet zo heel veel, want ik ben ook nog jong en het boeit me allemaal niet zo heel erg veel. Ik vind het wel een beetje ingewikkeld. De leerlingen gaan nu een verslag schrijven van wat ze allemaal hebben gehoord. Volgende week gaan zij ook zelf aan de slag. De kinderen gaan in groepjes een eigen politieke partij oprichten en op school campagne voeren. Zij sluiten het thema af met verkiezingen waarbij alle kinderen op de partijen mogen stemmen. De volleybaldames van Active Roy wonnen zaterdagmiddag in Sporthal de Wetteling de topper in de promotieklasse D tegen VC Landgraaf met 4-0. De gasten hadden geen schijn van kans tegen de thuisploeg die met gevarieerd aanvalspel het hele duel domineerde. In de eerste set liep Active Roy uit naar 20-13, maar zag de gasten toch nog dichterbij komen. De set werd uiteindelijk nipt met 26-24 binnengehaald. De 3 daaropvolgende sets werden door de Venrayse volleybaldames relatief gemakkelijk gewonnen. Door deze zege heeft koploper Active Roy VC Landgraaf op een achterstand van 11 punten gezet. Op zaterdag 15 maart gaat Active Roy op bezoek bij de huidige nummer 2 VC Olympia. Aanstaande zaterdag vindt in evenementhal Venray Superstijl plaats.
Een nieuw muziekevenement voor Venray, waarbij de bezoekers zelf de muziekstijl kunnen kiezen. Mensen kunnen kiezen uit 3 muziekstijlen. Dus ieder kwartier zijn er 3 muziekstijlen waar mensen op voor kunnen kiezen. Dat kan middels een stempas. En het daarnavolgende kwartier wordt die muziekstijl gedraaid. En wat voor muziekstijlen komen dan allemaal aan bod bijvoorbeeld? Heel erg divers. Dat kan echt van blues tot rock and roll, tot 70s en 80s, 90s. Ja, de jongens tegen de meisjes, apres-ski, het maakt echt niet uit. Alles komt aan bod. Op een groot scherm zien de bezoekers uit welke 3 muziekstijlen er gekozen kan worden. Superstijl is voor het eerst in Venray, maar het evenement zelf bestaat al langer. Nee, dat is niet het geval. Het is een bestaande productie, Superstijl. En Superstijl is onder andere ook bekend van Lowlands en de Evenaar. Meer informatie over het evenement is te vinden op evenementenhal.nl. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er dan weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er een kans op laaghangende bewolking en mist. Tijdens de eerste ochtenduren kan het overwegend bewolkt zijn. In de loop van de ochtend klaart het helemaal op. De temperatuur komt 's middags tijdens zonnig weer uit op 14 graden. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot morgen.